Een pelgrimslied. Ik sla mijn ogen op naar de bergen. Van waar komt mijn hulp? Mijn hulp komt van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Hij zal je voet niet laten wankelen. Hij zal niet sluimeren, je wachter. Nee, hij sluimert niet. Hij slaapt niet, de wachter van Israël. De Heer is je wachter. De Heer is de schaduw aan je rechterhand. Overdag kan de zon je niet steken. Bij nacht de maan je niet schaden. De Heer behoedt je voor alle kwaads. Hij waakt over je leven. De Heer houdt de wacht over je gaan en je komen, van nu tot in eeuwigheid. Dat was Psalm 121 uit de NBV 21. Dat klinkt zeer verfrissend. Beste kijkers en luisteraars, van harte welkom bij het programma van het Surinaams Bijbelgenootschap, waarin wij heel speciaal vandaag zullen praten over de vertaling van de NBV. Naast mij staat Ruud Buitenwerf, de directeur van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. En met hem zullen wij even praten over dat gedeelte dat toch wel heel erg belangrijk is, de NBV 21. Ruud, van harte welkom. Dankjewel. Ik zei het al eerder dat het toch wel belangrijk is om hierover te praten, want het klonk echt verfrissend. En aangezien het verfrissend klonk, moeten we toch wel even weten waaruit de noodzaak bleek voor een nieuwe vertaling van de NBV. Ja. Zo'n 30 jaar geleden is het inmiddels alweer, was in Nederland de NBG 51 langzamerhand een beetje zo aan het voelen van, het wordt wel heel ingewikkeld, met name voor jongere mensen. De kerken vroegen aan het Bijbelgenootschap, zouden jullie willen overwegen om een nieuwe vertaling voor de kerk te maken? Dus zo is het allemaal begonnen, met eigenlijk de vraag, de NBG 51 is een heel mooie vertaling, maar het wordt wel heel moeilijk voor de mensen. Kunnen jullie iets maken in modernere taal? Oké, en er zal vast een verschil in zitten, want je had het net over de NBG en we praten dan over de NBV. We praten nog even niet over de NBV 21. Dus wat is het verschil daarin? NBG 51, zeg ik het goed? Ja. En de NBV? Ja, nou de NBG 51 is een vertaling die al begonnen is te maken in de 20er en 30er jaren van de vorige eeuw. Dus inmiddels is die 100 jaar oud. En dat kan je echt wel zien aan het Nederlands van die vertaling. Dus er zit en het geschieden en des gebruiken ze bijvoorbeeld. En ook mooie woorden, maar soms ook wel moeilijke woorden zoals langmoedigheid. Nou, dat soort woorden die we tegenkomen nog wel in de kerk, maar verder eigenlijk niet zoveel. Dus het is een mooie vertaling, maar het is tegelijkertijd een vertaling die qua taal en ook van de manier van vertalen wel echt een vertaling van 100 jaar oud is geworden inmiddels. En de nieuwe Bijbelvertaling uit 2004 is eigenlijk een vertaling die heeft gezorgd dat de Bijbel weer klinkt in modern, goedlopend Nederlands. Het is niet een makkelijke tekst altijd, het is wel een mooi gedragen Bijbeltaal, maar het is wel een vertaling die mensen van nu ook goed kunnen begrijpen en lezen. En in die tussentijd is ook de BGT, noem ik het, de Bijbel in gewone taal, gekomen of uitgegeven. Kun je daarvan iets zeggen? Ja, dat is een heel andere vertaling, want die vertaling is echt gemaakt voor, met het doel dat mensen gemakkelijk de Bijbel kunnen lezen. Het is een vertaling met heel kleine woordenschat is eigenlijk maar gebruikt, dus we hebben geprobeerd zo begrijpelijk mogelijk te vertalen. Dus die Bijbel is echt bedoeld als je gemakkelijk de Bijbel wil lezen en bijvoorbeeld zo'n Bijbel als de NBV 21 moeilijk vindt, dan is het fijn dat de Bijbel in gewone taal jou toch toegang geeft tot het woord van God. Oké. Terug te komen op de NBV 21. Hierachter ziet u de NBV 21. Ik vind het een prachtige Bijbel. Heel groot natuurlijk, die grote Bijbel. En deze bij ons hier op tafel, de NBV 21. Nou, hoe lang heeft het geduurd voordat dit echt af was? We beginnen dus eigenlijk met die vraag van de kerken. Toen kwamen we bij de NBV in 2004. Het is in 2004 verschenen. En toen kwamen de reacties. Het Nederlands is prachtig, we kunnen de Bijbel begrijpen. Maar hier en daar voelen we toch wel dat die Bijbel wel wat ver afstaat van hoe wij de Bijbel gewend zijn uit die 51. En zo kwamen er uit allerlei kerken toch kritiek. Dat hadden we ook gezegd als Bijbelgenootschap. Stuur je reacties op, want we gaan hem nog een keertje herzien. En bijvoorbeeld in Suriname waren er toch bijvoorbeeld
de NBV had geen hoofdletters voor hij en hem, eerbiedshoofdletters voor God. Oh, ja, En dat was klopt. in Suriname, dat vertelde iemand mij hier ook nog weer deze week. Dat was echt een heel groot probleem. Ja, Maar dat ja. hoorden we ook in Nederland. Oh, Dus zo in is. Suriname is die NBV niet zoveel gebruikt, in Nederland wel, maar er kwam toch veel kritiek. En dat hebben we allemaal bij elkaar bekeken. Ja, En toen is daaruit de NBV 21 dan gemaakt. Dus eigenlijk kun je zeggen, het hele proces dat nu dan af is, ja, heeft ja. al 30 jaar geduurd. Zo. Ja. Dat is heel lang Ja. proces, ja. Maar toch wel een pracht van een boek. En ik hoorde het ook wel in Psalm 121, hoe mooi het wel klinkt. En inderdaad, het is dan de taal van nu, kun Ja. je zeggen. Ja. Heb ik toch wel heel even een vraagje, want er zullen vast lezers zijn geweest. In het hele proces van de Bijbel afronden, voordat het, voordat het echt buiten komt, zijn er lezers. Hoe hebben zij daarop ingespeeld? Ja, dus we hebben... dus het mooie van deze vertaling is dat in 2004 kwam die eerste versie dan uit. Ja. En we hebben dan gezegd, iedereen mag zijn reactie sturen. Dus we hebben er wel 1,5 miljoen geloof ik verkocht. Dus we hebben 1,5 miljoen meelezers gehad die allemaal hun brieven konden sturen. Niet iedereen heeft wat gestuurd natuurlijk. Maar we hebben toch heel wat reacties gehad die we konden gebruiken voor deze versie. En mensen zeiden, nou die eerbiedshoofdletters, maar mensen zeiden soms ook van, nou ja, hè, er stond bijvoorbeeld in de vorige versie, de aarde was nog woest en doods. Ja. En daar hadden de vertalers dat woordje nog erin gezet, want ja, dat loopt dan mooi in de tekst. Maar dan zeiden de lezers toch, ja, het lijkt nou net of de aarde er al was toen die geschapen werd. Hè? Want hij was er al wel, maar hij was nog woest en doods. Kan dat woordje nog alsjeblieft weg? Nou, dat soort veranderingen zijn allemaal in deze versie doorgevoerd. Zodat hij toch beter aansluit bij wat mensen verwachten van een kerkbijbel. Ja, en dat is nou het unieke van de NBV 21. Ja. Dus je hebt nog wel, zeg maar, wat die NBV bood was dat mooie Nederlands, goed lopend, modern. En deze Bijbel heeft dan weer iets meer de precisie van de NBG 51 bij zich gekregen. Ja. En als je het gaat lezen, waarop zou je moeten letten bijvoorbeeld? Is er iets waarop je speciaal zou moeten letten? Het bijzondere van deze vertaling is dat de vertalers ook heel goed gekeken hebben naar wat voor soort boek zijn we nou aan het vertalen vanuit het Grieks en Hebreeuws. Wat voor genre, dus bijvoorbeeld de psalm die we net lazen, is een gedicht in het Hebreeuws. Ja. En we hebben dan echt dichters gebruikt ook om te zorgen dat het Nederlands van die psalm net zo mooi klinkt als het Hebreeuws. Dus ik denk bij deze Bijbel, afgezien van natuurlijk alles wat je altijd met een Bijbel doet. Je wil het woord van God tot je nemen. Denk ik, kan je deze Bijbel ook nog gebruiken om nog net iets extra dan in andere Bijbels ook te genieten van hoe mooi die Bijbelse teksten ook zijn. Ja. En denken jullie nog, of laat maar zeggen, nu al aan, de wereld verandert, de taal verandert, van we moeten ons beginnen voor te bereiden op een andere Nederlandse Bijbelvertaling? Kijk, het Bijbelgenootschap is er voor als mensen zeggen, het is nodig dat er een nieuwe vertaling komt. Dan zijn we daar klaar voor. Maar we zijn tegelijkertijd ook wel blij dat dit proces is afgerond. Ja, dus voorlopig hebben we gezegd, zijn we heel blij met deze vertaling en natuurlijk de Bijbel in gewone taal. En de NBG 51 blijft er gewoon ook natuurlijk nog. Dus eigenlijk vinden we het nu wel even goed. Ja, maar, even genoeg. Maar als je kijkt, misschien over 10 jaar tijd dat mensen zeggen van goh, dat is toch nodig om er weer een keer naar te kijken. Maar nu even niet. Nou heb je een nieuwe generatie ook weer, precies. dus vandaar. Weet je, Ruwert, ik zie hier 2 Bijbels voor me en ik vraag me af, waarom 2? Ja, er is een derde hier. Maar ik heb ook vanmorgen gelezen dat er verschillende stickers op staan. Ik las op deze huisbijbel en op deze, die als ik het goed bekijk, de standaard vertaling. Waarom het verschil? Dit heet de standaardbijbel en dit heet de huisbijbel. En je kan goed het verschil zien, want de een is wat dikker dan de andere. En daar komt, deze die is echt om voor te lezen, dus die is ook wat zwaarder. Deze is wat makkelijker mee te nemen, dat is de standaard editie. Maar we hebben wel vonden het mooi om hem wat dunner te maken en wat groter. Dat hebben we met mensen ook overlegd van wat ze het liefste zouden hebben. En we vonden het mooi om toch het omslag wel hetzelfde te houden, zodat je ziet het is 1 vertaling, maar je hebt gewoon 2 versies. Dus je moet voor jezelf bedenken van, is het er eentje die ik graag veel wil meenemen, dan is die standaard editie heel mooi. Maar de huisbijbel is dus echt voor thuis of in de kerk om voor te lezen.
heel handig. Dat is ook wel prachtig wanneer je binnen het gezin de wijding, of hoe je het ook wil noemen, maar dat je dit hebt dan en kan voorlezen. Ja, heel mooi, want ik wist het eerlijk gezegd niet van waarom. Nee. Maar goed, het is nu helemaal uitgelegd. Mijn laatste vraag is toch wel, hoe hebben de lezers, het is helemaal af, de NBV 21, hoe hebben de lezers tot nog toe gereageerd erop? Nou, we hebben 13 oktober 2021 gepresenteerd in Nederland. Okay. De eerste exemplaar aan onze koning, mocht ik hem overhandigen, dus dat was heel bijzonder. Ja. En toen ook aan kerken uitgereikt. En kerken zijn er ook mee aan de slag gegaan in Nederland. En we krijgen eigenlijk hele positieve reacties. Mensen zijn blij dat die hoofdletters er weer in staan. Ja. Mensen zijn blij dat die veranderingen erin, dat er meer consistentie in zit. Dat er meer, toch wat de vertrouwde uitleg van de Bijbel in zit. Dus het lijkt wat meer op die NBG 51. Ja. Dus al met al hebben we vooral heel veel positieve reacties. En natuurlijk zijn er altijd, vertalen is kiezen, hè. Dus je kan altijd anders kiezen, maar we merken dat nu bij deze versie toch mensen heel blij zijn met hoe we het gedaan hebben. Oké, dat is heel mooi om te horen dat de mensen zo positief op reageren. En ik hoop dat het ook zo zal blijven. Dankjewel voor de uiteenzetting. Het is heel belangrijk te weten, kijkers en luisteraars, dat wij een NBV 21 nu hebben en waarom het eigenlijk gekomen is. Ruwert, bedankt en heel veel zegen ook in het werk dat je doet. Kijkers, dank u wel voor uw aandacht.